Het is donderdag, 30 oktober, Goejoen. Dit is Bient. Mij on tafel Piet Paulusma. Hij komt uit met zijn winterwaarvassissing. Ook je post, hoe je de zorg van dementerende ouderen verbeteren kunnen. En oude zielster Remco Rinkema. Hij reist het werkelijk de hele vrood oer als pokerverslagjouwer. The biggest river card in poker is a heart. Antonio Esfandiari, the magician. Ja, Remco, de komst van oude ziel, maar dat was voor Huisje naar Hongkong. Dat is dan echt het pokermekka, dan is het dichter op het vuur. Ja, vroeger waren het altijd Las Vegas natuurlijk, maar Macau is tegenwoordig zo groot worden dat het gewoon de plek is waar je wezen moet als je in deze business zit. Ja, hè? Nou, we zullen er eerst verder over praten. Het winterwaar van Cezen, Piet, is dat ook een soort pokerje? Ja, dat zou Cezen kennen. Nee, het is een uitdaging en het is natuurlijk wel ergens op gebaseerd. Maar ik kom er elke keer bij mooi. Ja, nee, want ja, dat is voor de aankomst bij de versissing. Eventjes van, waarom doet dit eigenlijk? Want het is ook een beetje een vorm van zelfkastijding, toch? Ik bedoel, als het goed hest, dan zou je het eigenlijk van, ja, tuurlijk, want hij is waarman. En als het net goed hest, dan zou je het eigenlijk niet van, ja, een lange neus. Ja, maar als ik het goed heb, is ik dat weer vergeten. Als ik het net goed heb, net. Ja, dan moest er het hele hier dus maar zelfkastijding. Nee, maar het is, daar wil ik altijd nog vragen. En ik ben er één keer maar begonnen. En er zijn natuurlijk volle meer meteopedromen die een winterverwachting houden. Of een winterversissing, voorspelling, zeg ik dan. Maar ben je er echt meer waarman die dit doggen? Ja, komt ze wel zin. Ik denk dat de eerste er wel binnen. In oktober binnen al de eerste winterversissing geweest. Dus er zal nog wel een aantal achterom komen. Maar die voor mij, ja, er wordt gewoon ik elke keer weer om vragen. Hé, wanneer komt die nou? Ja, hè? Ja. En, want er zit er echt wel eens flink noise. Want vorig jaar zie je er finaal noise eigenlijk, hè? Ja. Vraagt dat nou dus echt voor extra druk? Ja, ja toch? Het is, nee, maar het punt luidt erin dat het een heel warm ier is. Het punt luidt erin dat wij de opwarming van de ierde hebben. En daarmee komt toch een aantal zwierigheden zijn met zijn winterverwachting. Ik vind de zomerverwachting wat makkelijker. Want dat was de simmerverwachting. Ja, de simmerverwachting. Ja, dat is al hier een heel goed doen. Oké. En de winter toch maar vorig jaar dus net, maar daarvoor is het 3 keer goed, toch? Ja, dat vind ik gewoon heel goed. Ja. Dus ik zit nog op 74% mooi bij een mist bij. Maar ik ja. Ja, je kunt ervoor dat het goed komt. Ja. De versissing. Nou, we houden de spanning er nog even in, Piet. Want zelf hoop ik een beetje op die hele idyllische plaatsjes. Hè, mooi lekker riedenmachine on door de provincie op de Vietten. En nou, dit soort plaatsjes, daar hoop ik eigenlijk op. Schitterend. Prachtig, toch? Ja. En Aukje, waar hopen ze op? Echt dit? Nou, dit vind ik wel heel mooi. Maar zolang het maar net glad wordt. Want ik moet een heel prutten met de oude erop uit. Dus, ja. Maar dit vind ik wel heel mooi natuurlijk. Dus wel rieden en witte kriest, dat mooi hè? Ik ken het rieden. Ik ga slappe enkels. Oké. Dus dat wordt hem net. Maar het is natuurlijk prachtig om er aanwezig te wezen. En lekker erin is ik goed, hè? Ja. Nou ja, en Remco, jij kiest nou nog die vakker in je. Waar hopen ze op? Nou, ik ben ooit een keer bijna terugvlogen naar Nederland, of naar Friesland, voor de Elfstedentocht. Toen zat ik in Zuid-Korea. Dus ja, dan is het natuurlijk werk op hoop. Want ik wil het toch wel nog een keer beter metmaken dan in 97. Ja, een strenge winter. Een hele strenge winter. Nou, Piet, houd u net langer die spanning. Krijgen we tromgeroffel? Tromgeroffel? Ja, nee, ik denk dat wij deze winter nog wel op rijdens komen. Dus dit is hem, hè? Dit is de voorspelling, hè? De beginstand. Ja, dus zoals de kom op. Ja, oké. Maar ik wil even wachten. Nee, kom erop. We kunnen op rijdens. Ja, volgens mij komen we op rijdens. Het zijn één of twee perioden van langer of korter. Dus het valt nog net hier om dat te zitten. Ik denk dat vooral in februari is plakfinancieel. En ik denk dat wij een aantal snierdagen krijgen met een snierdek. Dus het wordt weer eens ouderwets wit. Ja, maar de kriest? Nee, of kun je net zo specifiek zijn? Nee, kriest is in verhouding. Ik heb het nou over een gemiddelde trend. Maar in verhouding is de kriest nog wat te vier voor. Daar kom ik eind november mooi. Oké, want dit is een voorlopige voorspelling eigenlijk. En er komt dan eind november maar een definitieve versissing. Ja, die verschilt net zo vaak. Maar ik heb nog wel goed aan het puzzelen geweest. En dan kiest in november nog het stromingspatroontje wat vindt de plak was, wat denkst wat plak vinden mat. Om die geld een beetje uw kant op te krijgen. En ik heb nou, wat mij nou opvalt is dat de opbouw van hege drukgebieden op Scandinavië, op Noordwest-Rusland, op IJsland wat meer is en de opbouw van de geld als de aanroende winter. En ik denk dat dat wel wat terugzet. Ja, maar een kwarte geervetting is dus, we krijgen snieën. En het wordt koud, vooral in februari. Ja, en gemiddeld zal deze winter normaal wezen of misschien wel wat te mild. Maar met name in februari is een koude periode. Ja. En binnen nou ook bedrijven die hier behoorlijk rekken mee horen? Bijvoorbeeld een fabrikant in winterbanden
Of dat die zeggen, wij baseren daar nou al op de afverzezing van Piet Paulusma. Nee, want die winterbanden die binnen ze algemeen. Of Redens, de verkeer van Redens. Ja, verkeer van Redens. Ik denk dat ze aardig wat oerhouden hebben vorig jaar. Dus ik denk dat ze Bij Takodij. Nee, ja. Dat is of net. Om de opwarming van aarde, luidt. Zit het erop hoor? Ja, dat is ook helemaal gelijk. Nou, ik ben eigenlijk ik ben heel benieuwd hoe het uitpakken zal. Doe ik vanzelf. Ja, kijk, want ik heb het aardig voor de energie inzetten. Het is net alleen een computermodel, het is net alleen de meteorologie. Het is ik van hoe hanteert het stromingspatroon zich van de Aroene Oorlog 2 hier. Wat ben ik zin komen, welke verrassingen net. En ik verwacht je dat die keld nog eens een keer wel even uw kant op komt. Ja. Ik ben heel benieuwd. Remco, dat is de pokerverslagjouwer. Zullen we even om een beeld te krijgen, even zien en wat voor wereld dat eigenlijk is? Ja, dat is leuk. Dit we even zien. The biggest river card in poker is a heart. Ja, stoere man, zo yield. Al je zinnenbrillen op. Dat is een beetje de wereld waar die in bejuist. Dat is de pokerverslagjouwer. Betekent dat dan ook dat alle pokertoernooien bedelgist? Nou, daar komt het eigenlijk wel op neer. Alle grote toernooien die in de wereld georganiseerd worden, dus de World Series of Poker in de zomer in Las Vegas en daarnaast de European Poker Tour, die dus van stad naar stad gaat binnen Europa. Daar ga ik eigenlijk elk jaar naartoe, vanaf 2009 al. En wat doe je dan? Nou, ik doe verslag van al die toernooien. Jarenlang was dat gewoon via een live blog. Dus eigenlijk door de zaal lopen, die tafels die je hem krijgt zagen, daar loop ik dan tussendoor met een klapblok. En dan schreef ik op wat ik zie, grote potten, of wat ze ruzie maken aan tafel, of wat ze grappen aan het maken binnen. Dat noteer ik allemaal. En dan terug naar mijn computer en dan schreef ik er snel een update over. Ja. En het laatste jaar ben ik meer bezig met video. Dus ik doe heel veel nu video-interviews en daarnaast ook nog podcasts. Ja, dus zit dus echt in die pokerwereld. En dat komt van Oude Ziel. En voor de mensen die niet wel eens in Oude Ziel West binnen, dat is geen Las Vegas. We hebben geen casino nog. Geen casino, ik net. Hoe ben je erin rollen? Nou, ik speelde vroeger zelf altijd poker, 2005, 2006. En daardoor was ik onderdeel van de pokernews.nl community. Ja. En toen in 2008, toen zei de grote baas van de site, van, nou, dat doe je toch journalistiek? Ja, daar was ik op dat moment mee bezig. En ik zei, ja, nou, dat ben ik nog steeds mee bezig. Hij zei, oh, ik kies naar Amsterdam komen voor de Master Classics, die ook weer in november op de planning staan. Ik zei, ja, tuurlijk, vind ik leuk om met te helpen, om wat stukjes te schrijven. En dan heb ik daar voor het eerst met geholpen. En hij zei van, nou, dit gaat zo best. Wist ik naar Praag volgende week? Nou ja, dat ging toen ineens heel snel en een paar maanden later zat ik in Las Vegas. Maar het is eigenlijk een beetje toevallig dat het nou in Friesland is. Want ik heb die reisschema even pensioen. Dat kunnen we er wel even bij pakken, jongens. Het reisschema dus van Oude hier. Dat begon al hier in Canada. Daarna naar Montreal, naar de Bahamas. Eventjes naar Amerika, dan een rondje Europa. Dan gaan we naar Seoul. Dan gaan we naar Las Vegas. Even naar Estland, naar Tallinn. We hebben weer naar Las Vegas. Dan gaan we volgens mij naar Barcelona. Ja, Barcelona, Cannes en Londen. Ja, en dan zitten we haast al in november. En dan was het toch even naar Macau. En dan in december dan ben er nog 2 toernooien in Londen en in Praag. Ja, klopt. Het is een schema om duizelig van te worden. Nou, als ik het zo waarom zie, dan denk ik ook bij mezelf van... Daar ben ik mee bezig. Ja, klopt. Nee, ja, het verveelt nooit op die manier. Nee. Maar het is ook wel een hele bizarre situatie waar je in zit. Ik bedoel, het is nog steeds dat ik enorm veel geluk heb gehad dat ik hier nu in zit. En mijn overgang van het Nederlands schrijven naar het Engels schrijven is wel een heel groot punt geweest dat ik nu al deze toernooien doen mag. Dus ik ben echt enorm gelukkig geweest dat het Engelse taal mij wel goed luidt. Ja. En dat ik nu op die manier aan de slag kan. En wat is nou het allermooiste, het grootste toernooi? Dus toch zoiets van, ja, dat is toch wel prachtig dat ik daarbij was. Hè? Nou, voor 2 keer in de historie van poker, zolang het spel bestaat, hadden ze een toernooi met een inleg van $1 miljoen. En de eerste was dan in 2012 en de tweede was dit jaar. En in 2012 was ik er wel bij, maar dit jaar heb ik er echt verslag van deed. Ja, dat was een hele unieke ervaring. Dus er waren, maar wat voor mensen binnen had? Ik bedoel, als je $13 miljoen winnen, is prachtig. Maar dan ben je ook heel soort die gewoon $1 miljoen verliezen. Nou, dat toernooi laat eigenlijk perfect zien wat die pokerindustrie eigenlijk is. Het is een combinatie van verschillende mensen die allemaal dus het geld hebben om te spelen. Maar dat zijn rieke zakenmensen die het spelletje heel mooi vinden. Guy Liberté, de eigenaar van Cirque du Soleil, die speelt er altijd in met en hij organiseert dat toernooi ook. Er zitten hele rieke pokerspelers tussen die het geld verdiend hebben met het pokerspel. En ook mensen die zich gekwalificeerd hebben. Dus die hebben voor minder geld hebben die een ticket wonnen
om met de mannen te doen in dat grote toernooi. Ja. Dus toch ik ben Nederlandse speler, is toch die mooi, toch? Ian hele bekend, ik ben de naam maar kwijt, maar... Nou, Marcel Luske is onze allerbekendste. Die heeft de zonnebril altijd verkeerd om en ja, die praat veel aan tafel, die zingt en doet van alles. Maar dit jaar hebben we een unieke situatie, want voor het tweede jaar op rij zit er een Nederlander aan de finaaltafel in Las Vegas van de World Series of Poker Main Event. Een goede vriend van mij, Jorrit van Hoof, die speelt daar over 2 weken speelt hij daar voor een eerste prijs van $10 miljoen. Ja, dat is echt... Wat een wereld, hè jongens, wat een wereld. Ja. Ken je met pokeren? Ik ken net poker. Ik heb wel kennissen die dat kennen, die ben er helemaal verzot op, maar die maken er ontzettend soort tiet in stopje. Ja. Nou, die heb ik al net, dus ik heb geen tiet om. Dat is meer van klaverjas. Ja, klaverjas, skutjas. Ja. Dat soort speeltjes. No? Nee, pesten, hè? Daar kom ik net, hè? Pesten ken ik heel leuk, ja, dat toch? Heel leuk, hè? Maar is het echt een verhaal vol glitter en glamour? En hoe komt het? Want ik door Wennestou, dus in Oude Ziel, je moet verhuizen naar Hongkong. Ja. En ja, wat mag ik erbij voorstellen? Want dan komt ze dus weer waarom, dan komt ze thuis en dan luistert lang uit op een bank en dan... Ja, nou, kijk, mijn hart mem is natuurlijk altijd leuk om daarheen te gaan, om daar op zoek te wezen. Maar ja, als je zoveel rondreizen en in zoveel grote steden zit en altijd in grote hotels, ja, dan raak je wel een beetje verslaafd aan die sfeer en aan die drukte en aan ja, de energie die daar vrijkomt. Dus voor mij, als ik een waarom op Oude Ziel ben, dan is het gewoon echt een manier voor mij om echt even ja, alles van me af te laten zakken. En dan echt even te ontspannen. En met een paar kebabla's, om maar even wat te zeggen. Ja. En als ik dan weer onderweg ben, dan is het weer volle bak knallen. Want het is wel zo dat ik die dagen die ik dan maak, ik ben echt enorm lang. Want die pokerspelers die spelen 14 tot 16 uur per dag. Dus ja, dan loop je er de hele dag natuurlijk rond. Ja. Om maar overal van op de hoogte te blijven. En ja, dat is wel echt een hele indrukwekkende manier nog steeds. Ik doe het nu al 6 jaar. Nog steeds, elke keer dat ik weer heen ga, is het nog steeds heel indrukwekkend. Ja, het is een prachtig verhaal. Ja, en die vrouw trouwens, de verloofde, want die hem zullen trouwen, die snapt er helemaal niks van, toch, poker? Nee, die heeft helemaal geen weet van. Maar dat moeten we ook zo houden, want dan kan ik thuis gewoon lekker over andere dingen praten. Mooi zou horen. Als een omteken van een succesvolle zwartmethode bij demente ouderen. Maar eerst de Amelonder kunstmannen, want die zit weer van de door. Van Sneurno is op het eiland het werk van 80 kunstenaars uit binnen- en buitenland te bezien. Maar hoe zit het eens bij de Amelonder kunstenaars zelfs? Verslagjouwer Albert Jensma, gie op ziek. Wauw. Dit is van Marilou. Ik heb ook hele mooie tekeningen van haar. We hebben elkaar veel gemaild, maar nog niet gesproken en nog niet gezien. Kunstenaar, ja, daar ben ik het meest. Maar ik heb een kleine galerie erbij. Maar met de kunstmaat heb ik een hele grote galerie. Dan doet mijn hele woonruimte doet mee. Het is een hele mooie maand. Het is een maand dat mensen bewust naar het eiland komen voor kunst en voor het eiland. En voor mij persoonlijk is dat ik al die mensen hier ontvangen mag. En dat ik werk er eigenlijk ook naartoe met mijn werk. Merk ik steeds meer. Maar dat is gegroeid. Sinds de kunstmaand ook zo gegroeid is. En ik merk dat ik ieder jaar ook kijk wat is het thema. Misschien kan ik daar iets mee. Maar ook dat ik toewerk naar die kunstmaand. Zowel in mijn eigen werk als straks weer het hier openstellen. De mensen ontvangen. Het mooi in te richten. Ja, het is een hele vaste plek in het jaar gegeven. Ik noem Ameland het zuidelijkste puntje van Scandinavië. Het meest bijzondere vind ik het licht. De stilte, de ruimte. Ja, als je ronddwaalt over het eiland, en of het nou aan de kust is of het Wad, waar ik heel graag ben, dan voel je dat. Het is het zien en het voelen met name. En dat kan ik heel goed in mijn werk terugbrengen, merk ik. Ik vind elke schilderij is voor mij een ontdekkingsreis. Moet het ook blijven. Het moet niet een vaste manier worden en een vaste... Het schilderen, uiteindelijk is het belangrijk, is het best fijn wat het eindresultaat, maar het schilderen is voor mij het belangrijkste. Dat proces bezig zijn. Wat is jouw favoriete plek op dit eiland? Ik denk uiteindelijk, ik denk daar vaak over na, want eigenlijk is het eiland favoriet voor mij. Het gevoel op een eiland te zijn.
Dat je rond kunt lopen, dat je weer terugkomt bij het beginpunt. Maar uiteindelijk, als ik langs het Wad fiets of daar loop, denk ik van, oh, wat is dit prachtig. Dit verandert iedere seconde. Het licht wat daar gebeurt, en met name in de winter. Ik heb ook heel veel winterwadjes en winterwadden geschilderd. Ja, dat is wel, denk ik, mijn favorietste plek, ja. Je maakt je nog heel tijd kans op een dijarrangement naar het Amelon. Compleet maar een boordkaartje, was handig. En een fiets. Het enige wat je daarvoor wel moet is uw liken van uw Facebookpagina. Iets heel oors. Alzheimer is het op wij om volksziekte nummer 1 te worden. Hier in Friesland woon je op dit stuit rond over 1000 mensen met dementie. Om te zorgen dat die mensen beter in haar vel komen te zitten, is de methode DCM ontwikkelen. Dementia Care Mapping. Het is een Engelse methode, maar in Burgum daar zitten de specialisten van Nederland. Onder andere Aukje Post, daar bent een van die specialisten. Ja. Dan laten we maar beginnen met begin. DCM, Dementia Care Mapping. Wat betekent dat? Wat hoort het correct in? Eigenlijk is het een observatiemethode, een hele gestructureerde, objectieve methode, waarmee we eigenlijk de ervaringen van mensen met dementie in kaart brengen. Ja, kies er een voorbeeld van wat je hem dan krijgt door? Nou, eigenlijk gaan we heel stiekem in een hoekje zitten en zien we hoe de mensen met dementie, heel individueel, hoe ze zich voelen, wat ze doen over de dag. En dan denk ik van, en hoe ze hun wereld beleven. Dat is soms oors dan dat wij die wereld beleven. Ja. En wij hopen toch die cliënt centraal te stellen. En ik vanuit die observatie, echt het vanuit het oogpunt van die persoon met dementie, dat we begrijpen kunnen waarom mensen met dementie doggen ze als ze doggen. Je pluizen als het ware een beetje de achtergrond uit van wat ze vroeger leuk vonden, wat voor werk ze vroeger dienen of hobby's. Ja. Dat maakt we zich, maar we leren soms zien. Want soms is dat mensen heel goed vertellen kunnen hoe wat ze vroeger dienen. Want natuurlijk het lange termijn geheugen, dat bloot het langst. Maar dat is ook wel heel belangrijk om te weten, als mensen verder in een dementie komen, dan kist misschien met die informatie hun weer bereiken. Ja. Maar we proberen ook, ik zeg altijd, gedrag had betekenis. En daar proberen we erachter te komen waarom mensen soms heel verdrietig binnen. Als zo'n boos. Want ik denk van, als het heel goed just en dan eerst in een hoekje zitten en dus just vanuit hoe zij hun wereld zien, dan kun je soms heel goed de oorzaak vinden. En ik weet op een bepaald moment, volgens mij weet Orlo Wiekelien, toen wie ik voor een observatie en toen zeiden de medewerkers, oh deze meneer is soms zo boos en zo prikkelen. En toen zie ik in een hoekje en op een bepaald moment zei het Jimmy van, hij zei, nou maar eens even zien, zei er, dit horloge is dit liek als die klok en de datum is dit liek als dat papiertje wat er hing. En toen zei er van, en nou had die vrouwje, zei er, is die altijd een lietsplantje en nou staat er zo'n grote plant. Hoe krijg je het in hun hollen, zei er. En toen hadden we er letter op praat en verder gezien en toen zei ik van deze meneer had waarschijnlijk vroeger altijd heel gedisciplineerd geweest. Had alles onder controle gehad. En nu raakt het er door zijn dementie alle controle kwijt. Hmm. Ik zei, als zo'n persoonlijkheid houden haast. Ik zei, dan is het eigenlijk het ergste wat je komen kist, is een dementie. En hij kan net meer zichzelf veroordelen. Maar wij kunnen wel zien, wat kunnen we in zijn omgeving, wat kunnen we voor hem doen, zodat zijn leven een stukje draaglijker wordt. Nog een paar van dat soort voorbeelden binnen in Bruggelenkamp, een verzorgingstehuis in de Westerheen. Daar werk je ook met DCM, die nieuwe methode. Ja. En daar mocht ik een paar vrouwen filmen. Ja. Nee, die ook vroeger altijd in een protten. Ik ga jaren met dat lezen. Jaren. Ja, vanuit de observatie van DCM, wie naar voren kwam, dat mevrouw die praatte wel over, ze bij de baas maar werken en dat ze goed naaien kon. En we dienen er helemaal niks mee eigenlijk. Hè. Ja, we vregen wel van, en we dienen dan. En, maar daar bleurt eigenlijk bij. Daar gaat hij. Ja, daar gaat hij. Ja. Nou is het goed. Ze kon altijd wel naaien, maar dat vind ik zelf dan ik wel weer enkel met de machine en met de nuddels en zo. Van, nou ja, zou het nog wel wat werk wezen. En toen hebben we de dochter gevraagd van, hast u nou een naaimachine? En die had haar naaimachine hier gebracht. En wat gebeurt er dan met haar op het moment dat zij maar die naaimachine ondergang is? Wat jekkert dat daar aan als je erop praten? Ja, dan had ze weer het gevoel als eerste nog in de werkzaamheden. En ja, dan had ze echt het gevoel van bezig wezen. En ja,
dat haar leven nog dezelfde betekenis had als voordat ze hier wennen. Dat vind ik nog wel gezellig, denk ik. Ja, hartstikke gezellig. Ja, dat wil ik Hier wel. een grapje aan horen. En dan horen. En ondertussen rad onder mijn zin. En dan gaat de stroombureau, wilde vooral even stil werden daarbij. Oh, dat wie de baas maar die dat zei. Baas mezelf, ja. Oh, oké. Geen baas maar. Dat lokaal ha jou les, jong. Jo wie altijd juf. Ja. Op een squalle, hè? Maar nu komt er in de Westereen een brede squalle. Ja, en de zoon is de directeur. Ja, die had dat alle jaar in gang gezet, hè? Ontwerpt. Ja. En dat wordt een hele grote squalle, de brede squalle hier in de Westereen. Ja. Dan sjoest hij niet weer een beetje de oude vrouw Nicolai. Zo had ze altijd weer, als juf weer. En dan is het net alleen nog dat moment, maar dan sjoest ik nog dat 4 minuten later dat ik nog zo is. En ja, dat is juist zo mooi. Ja, Aukje, dat is dus een van de specialisten van deze nieuwe methode. Toen kwamen ze daarachter in Denemarken. Ja. Op dat moment, dus dat zegers. Wat wie voor die de reden zou is van ja, dat moet eigenlijk echt naar Friesland daar. Ik wie op dat moment wie ik leidinggevende van een kleinschalige woonvorm voor mensen met dementie. En toen dacht ik van wij meten van alles. Maar uiteindelijk, mijn dementie, alles het belangrijkste is, waar staan er om die mensen heen die een dementie hebben. En het gaat om de relatie die is met een oorhak is. En ik denk, wij weten net hoe het is met kwaliteit van leven. En wij weten net, is die relatie goed? En doen wij genoeg om in mensen hun behoeftes te voorzien. Maar dat wisten ze echt net van die eigen huid. Dat staat. Nee, dat is echt, maar dat is ziekje. Dat is elke dag weer ziekje. En zijn werk ken ik moest met mijn huid en dan denk ik van, dan moest elke dag moest weer ziekje van waar vind ik hem. En als je hem dan vindt, ondanks dat mijn huid niet meer praten kon, konden wij dan toch een relatie opbouwen. En ik denk dat dat heel mooi is. En dat meten we bij DCM. Van, zit er die kwaliteit van die relatie, is die er? Want daar draait het om. Hè? Je kan zeggen van, nou, je wilt douchen en mensen zien er soms prachtig uit in de kleren. Maar dan denk ik van, is er op het moment dat je verdrietig bent, is er dan iemand die even een jerm om die heen doet. En even maar die praat. Maar ik krijg mensen nog mogelijkheden om dingen te doen. Hè? Want ik denk, er zit zoveel potentie in mensen met dementie. Ja. Alleen wij moeten ze wel zien en we moeten ze daar wel in ondersteunen. Nou is het zelfs wel zo dat de politiek had besloten van elke nier, dus ook mensen met dementie, die moeten langer thuis blijven. Ja. Kun je dan ook wat met DCM? Ja, wij observeren nu ook al in de thuissituatie. Dan observeren wij thuiszorgmedewerkers samen met een persoon met dementie. Maar ik denk voor die mantelzorgers, dat hopen we, dat we ook observaties doen kunnen. Dat zijn vaak de partners? De partners. En wij onderschatten denk ik hoe zwier mantelzorgers het hebben. Als ze 24 uur per dag zorg je voor. Hè? En dan is liefde. Dat is natuurlijk vaak. En dan denk ik van, maar dat is net het enige. En ik weet dat mijn vrouw toen zei, toen joegen we hun ondersteuning in Joentje en uren in de weeken. En toen zei ze het me van, ik wil dat oerke ha. Maar ze zei, als ik aan naar huis ga, dan zit mijn man op een knibbels voor de verwarming te zien dat ik er aankom. En dan denk ik van, en ik hoop echt, want dagbestedingen, dat wordt dik op bezuinigen. En dan denk ik, dat is voor mantelzorgers soms nog even een ontspanning, even in de weken. Dus als wij ze helpen kunnen om te gaan met hun partner. En dat wordt wat eenvoudiger. Ja, dat hopen we. Ik denk dat hopen we met deze dat we dat lang kennen. Dat hoop ik ook. Nou ja, ik Tiege dank voor jouw komst. Ik hoop ook op een Wiete Christ. Piet, stiekem. Was er één was. En ik hoop ook weer op een wat minder druk reisschema voor die, Remke. Oké. Tiege dank nogmaals voor je komst. Ontstaat 4 maanden, dan ben wij er weer. Maar dan is er Bean Sport, mijn onderhoren Jereveen-speler en Ajax-target Daily Sinkgraven. Waar weet ontan, hoe dan ook nog een hele gezellige dag.